strak, hè? Ja. Hier waren we gisteren ook. Ja? De fietser, dat jochie, weet je wel. Kijk, als we er bijna zijn, kunnen we geloof ik één straat hier afsteken. Oké. U-turn. Ja, deze bedoel ik, ja. Precies. Dit is het. 2. Hier, daar Twee. achter heb je een helletje. Misschien heb je hier ook een helletje. Dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Hier achter of niet? Nou ja, maar Even kijken. dat heb ik zo gedaan.